Hoe nemen ze dit ook alweer? Stilte voor de stwarm. Ildo's kleer, memmes kleer. Hij doet alleen nog de trui aan. Hij trui. Oh, is nog een beetje klam. Omroep Friesland, zeg het maar. Dat gaat gelijk een keer wat mis. Wist dat nou wat? Ja, dat weet ik nog. Je komt slaan op staan. En goeie. Een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Dit famkes krijgt wekker. Dus die zie ik even verschijnen en even kleintjes aan. Want van de media hebben wij opnames voor een reclamespot voor Televisie Friesland. Dan komen wij daar als gezin in, aan de ontbijttafel. Ja. Dus ik ga even alvast wat spul klaarzetten. En ik ga mezelf als Safir in de kleer maken dat ik alleen nog even een blouse aan heb en mijn hier nog dwan had. Ildo zit ik dus even in de kleer helpen. Jelke zien kleer is een kleer. En Zaken komt uit Squallenwij. Dan moet ik die ook nog even zien als hij nog skin is. Want ik ga van de morgen zien blauwe trui al aan. Dus ik hoop dat hij nog een beetje toonbaar is. En anders maak ik hem even oppoetsen of het in de wasmachine even zien. Maar zo, dat wordt maar toch heel tilly. Nou, Zaken zien trui weer natuurlijk net meer skin. Dus die ga ik in de wasmachine gewoon. En die zit nu in de droeger. Dus ik hoop dat hij op die droeg is. Ik zal eens even vielen. Hoi trui. Oh, is nog een beetje klam. Nou. Oké. Nog even. Waar had ik nog even gelukkig? We hadden nog een goed oor. Meer dan een oor. Dus dat maatslagje. Ik hield ik wat tocht van die zilver vies hè, Zaken kende. Nou ja, Zaken moet nog even een badje, dus die is nou nog naar boeten. Ildo hier krijgt even voet en die zoekt dus in de kleerstekker, maar die zei van, nou, ik ben best nog een beetje warrig. Dus die had ik nog even zo bij en ze had haar deljoen. Dus ik zit nou een beetje zo van, ik ben in principe kleerd. Hier heb ik die, krijg wat. Ik zit mijn blouse aan, kettingjes om. Jelke even appen dat er net viert. Je weet me nooit. A few minutes later. Hoe nemen ze dit ook alweer? Stilte voor de stwarm of zo wat? Het is heel rustig. Ik ga alles kleren wat kleren moest. Ik denk aan dat Jelke met aan nog het even doen in de kleren. Zaken wat nog in de kleren en hier. Ildo wordt haar ze wekker. Dus dan is het de stwarm. Ik geniet nou nog even van de stilte. Bakje luid. A little longer than a few minutes later. Dat is even een feeler. Oké, op hoop van zegen. Ja, yes. Hij is droog. Mooi. Hier is ik heel hier trouwens. Ik kan een aqualie. Nou, sure. Ik ben fris en fruitig. Een broekje. Truiken. Nou, ik ken dit aan zo mooi aan. Ildo's kleer, memmes kleer. Hij doet alleen nog de trui aan en Zaken nog zien. Yeah. Hier, doen we even. Nou, cameraspul is er al hier al. Dus, als hun aan Safir binnen, dan kun je wel los. Vertel me wat ja, dan kom je naar z'n twee mensen die op een radio jaren. Ja. En dan, maar wie ontbijten. En ze krijgt of hebben we de radio aan, maar stil ze gewoon bij u zien hoe is het echt. Dat is leuk toch? Nou aan. Ik dacht, ik weet het net wanneer. Nee, nou, dan gaan we nou aan z'n dwan en dan komen die hier en dan gaan we lekker machine met hier bij heel heet. Zo, dan gaan die op in de microfoon zetten Zaken. Ja. En dan gaan we nou nooit wel. Dan doen we correct of binnen hun op de radio. Ja. Dan zei ze zeggen gewoon echt het waar. Oh, misschien heb ik wel knabbels even vreden. Wat voor waren we krijgen. Oh nee. Joe het. Ja, als je heel dubbel vast even oefen je huid. Omroep Friesland, zeg het maar. Maaikes. Nou doe. Omroep. Hoi. Zeg maar Omroep Friesland, zeg het maar. Omroep Friesland, zeg het maar. Of zeg je, goeie, wat ben je aan de wand? Ja. Ze wil het eerst altijd achter de camera's, maar ja, dan komen ze een keer op de camera. Dus alles wat op kleur zet, dan wacht je nog even op de... is ontspuien. Een flipje. Piepie. En dan kunnen we aan de opnames doen. Zo sta. Ik ben gewoon
er gewoon bij. Nou, geef maar eens een zak. Ja, kom hier, hè? Ja. Yes. Naar de camera, ja. Kinderwitje maar heen. Lexie. Nou, we hebben alles weer onkant. Het stiert er alweer op. Ik ga er even alles alweer plak zetten bij de man. En even een stofzuiger droegen. En zij gaan nou weer naar Hoester. Dus even mis stiert het erop heel daar. Er is één dingetje. We gaan nou zo volle ballen en broodjes gewoon. Dat ik denk van ja, het is eigenlijk eten stiert zo. Maar ja, we zitten eigenlijk al wat vol. Dus ik mag maar eens even de man jaren wat die mij eten wil. Ik zeg even een hefje. Jelke, wat mag we nou nog eten? Of zit het wel vol, zeg maar? Ik zit wel vol. We gaan heel wat broodjes spullen aan, hè? Hi, nou, volgens Jelke, wie in de kikkervisjes jaren. Ja. Dus wie wensen je dat we kikkervisjes vinden kunnen? Want dat is nog wel even leuk. Ga maar gauw naar de man van, want dat is elke week mee. Daar ben ik kikkervisjes. Een hele volle inkoopprobleem. Dus maar weer zien dat we nog vangen kunnen. Als ze binnen alle asjes, ze zijn wel een beetje, hè? Ja, maar hier lijkt nog hele kloften. Ja, dat zijn heel veel visjes. Ja. Oh, wat praten, jongen. Echt heel pittig. Ja. Nou, net zo volle, hoor. Nee. Dit is hem. Hele grote. Die is op die zit hier nou. Wat leuk. Oh, ik dacht, het is echt nog kikkerdrum, maar het ben echt nog visjes. Ja. Oh, wat leuk. 10 weken op squallen. Maar van de meetje, Ja? weet je gewoon sukken. Ja, zusje, hier. Sukken zwarte plakken. Gewoon hier. Wie het echt direct, echt direct uitgaan. Ja. Oh, ik zet maar die jurk in het wetter. Wat leuk. Hey, Sakos, kun je misschien morgen wel in mij gaan naar juf? Is dat ook leuk? Ja. Ik zijn nog jufje lid en nog de bandjes in klas. Tja, daar is hij. Die is zo groot. Ja, een dikke vet niet weer. Nou, had ze, jongen. Hij had het waar. Had ze? Ja. Zie je? Oh, wat schattig. Oh, had ze maar een stukje beter. Had ze dat je hem naai, hé? Ja, ik zei, kom eens, had ze. Oh. Jen, die kikkert al een kwijkje van de week, hè? Ja? Echt heel goed. Oh, dat doen echt prutten erop. Goed zo, had ze. Klasse, jongen. Maar dan maken we ze ergens in, hè? Even in een... ik ga nog wel een vaas, hè? Of een vaas heb ik dus wel. Ja, maar dan maken we Een al glazen vaas. wat wetterplanten bij, hè? Wat wetterplantjes. Denk ik. En dan maken we af en toe ook weer dat verschijnen, want dat die verleden keer wat mist over. Wist dat nou wat? Ja, dat weet ik nog. Die heb ik op zwallen toe zaken. Die doen nog wel hier. Ja, dat wie net goed ging Ja, ik toen. ben wel prutten, maar... Maar wie doet ze aan in een glazen Maar ik is vaas? zingen. Voor zit een leuke vlag. Abonneren. En dan blauw toen kom